Ja, dames en heren, het is weer tijd voor Goeie Frek, ons wekelijkse Q&A-format. Jij stelt ons een vraag, wij gaan hem als redactie beantwoorden. Deze week kwam de vraag van wel een heel interessante plek. Het heet Twitter. Nooit van gehoord. Maar Marijn was daar en Marijn die had zoiets van, ik heb een goede frag voor die jongens van Gamersnet. En dat is wel, welke Pokémon is jouw favoriete Pokémon? Dus let's go. Marijn, ik heb jaren gewacht dat iemand eindelijk deze vraag aan mij zou stellen. Mijn antwoord was normaal eigenlijk altijd Victreebel. En dat komt, als die komt uit zijn Pokéball. Die stem, fantastisch. Het is net zo'n schaapgeluid, zeg maar, die zo... Ik kan het niet eens nadoen, het is gewoon fantastisch. Ik hoop dat Tom hier heel veel beelden overheen plakt, want het is gewoon fantastisch. Victory Bell, go! Maar eigenlijk mijn favoriete Pokémon, en dat zijn er eigenlijk twee waar ik niet tussen kan kiezen, dat is Charmander en Lucario. Charmander omdat het mijn allereerste Pokémon was, mijn eerste starter. En Lucario omdat ik hem, ik vind hem een van de vetste Pokémon die toegevoegd zijn. Ik speel hem ook vaak met Smash en met Pokken vind ik hem vet om te gebruiken. Dus ja, daarom eigenlijk. Ja, ik ben natuurlijk een first generation Pokémon speler. Vergeet niet dat Pokémon pas uitkwam toen het al jaren groot was in Japan. Dus toen was het al echt daar super huge. En toen kwam het pas hier naartoe en toen waren we allemaal helemaal stoked. En ik kocht blauw. En waarom kocht ik blauw? En dat was vanwege Blastoise. Want ik ben altijd een Blastoise fan geweest. Ik ben een Squirtle fan. Ik vind Wartortle, ik weet niet. Wartortle is wel oké, maar... I don't know, ik vind het een beetje lame, die oortjes. Maar goed, maar het vindt niet uit. Maar Blastoise was wel echt het ding. En in Pokémon Blauw heb ik die ook altijd in mijn team gehad. Vanaf het begin tot het einde. Dat was ook mijn sterkste Pokémon. Level 100, dik gaan, alle vette power moves, hij had echt alles. En ja, Blastoise is gewoon awesome, want hij heeft en schattig en cool. Kijk, vaak bijvoorbeeld bij Charizard. Weet je, Charizard is niet schattig meer. Charizard is gewoon een draak. Dat is ook prima. Dan mag natuurlijk zijn, broeken verder. Als jij draak wil zijn, moet je er gewoon zijn. Daar heb ik verder geen probleem mee. Maar Blastoise had ook nog wel, er was ook nog wel gewoon een soort schattige turtle. Maar dan wel gewoon met twee van die enorme kanonnen. Dus ik ben nu continu in Pokémon Go, ben ik Squirtles aan het vangen. Alleen dat heb je bijna niet. Die komen vooral uit eieren, dus ik moet kilometers lopen. Maar goed, ik hoop uiteindelijk, als ik een Blastoise zou hebben in mijn Pokémon Go Pokémon team, dan kan ik vredig sterven. Hele goede vraag, Marijn. Sowieso. Echt lekker relevant ook. Wauw, het is nou Pokémon Go hype. Dus jee, laten we het hebben over Pokémon. Super vet. Thanks. Echt. Goed gedaan, Marijn. Maar nee, ik heb sowieso... Peter had het al over Pokémon die hij heel graag in zijn team wil hebben. Ik heb wel een Pokémon die ik niet per se in mijn team wil hebben, maar die wel sowieso op de PC moet staan in de Pokécenter. En dat is ofwel Slowpoke ofwel Slowbro. Want holy shit, natuurlijk je hebt hele toffe Pokémon. Ik hou ook van veel meer Pokémon. Vooral ook de echt super vette gangster Pokémon. Dat is allemaal heel tof. Maar Slowpoke is echt te chill voor woorden. Zijn staart heeft magische krachten, according to Team Magma. En Slowbro, die evolutie, dat is de vetste evolutie. Want Slowpoke ligt gewoon altijd een beetje in het water te chillen. Weet je wel, dan doet hij zo zijn staart zo in het water. En dan gaat hij daar een beetje zo liggen, wacht tot de vis op hem afkomt. En op een gegeven moment dan hapt daar een Shellder aan. En dan verandert hij in Slowbro. Dus hij krijgt een beetje gewicht, gaat hij op twee poten staan. En hij is nog steeds heel dommig, maar wel sterk. En water en psychic type. Dus hij heeft een heel vette skillset. Maar hij is gewoon zo, I don't know, kijk naar die jongen. Hij is gewoon zo relaxed of zo. Het is echt... Als ik een Pokémon zou willen worden, dan wil ik een Slowpoke of een Slowbro worden. Want het is gewoon, weet je wel, een beetje chillen bij het water, bij de Slowpoke wel. Gewoon samen met je Slowpoke buddies en gewoon wachten tot er een Shellder komt. En dan denk ik, wow, dan ben je zo'n toffe Slowbro met zo'n ding aan je staart. Ja, ik kan denk ik wel vredig sterven als ik verander in een Slowpoke of een Slowbro. Dan kun je mij gewoon... En dan moet iedereen van mijn staart afblijven, want ik weet dat ik magische krachten heb. Maar, come on man, Slowbro, Slowpoke. Slowking zuigt, dat is... Waarom? Dat is zo dom ook, hè. Dan heb je Slowpoke, super vet. En dan Slowbro is ook super dope. En dan komt Slowking en dan denk je van... The fuck happened here? Waar is al je awesomeheid? Waarom zie je eruit als een soort idioot met een reddingsboei om zijn nek heen? The fuck slaat dat op? Echt serieus. It's not very nice to call Slowpoke dopey. Ik kies als mijn favoriete Pokémon toch wel Meowth. Maar het is echt super lang geleden dat ik die hele serie gekeken heb of Pokémon gespeeld. Pokémon Go is natuurlijk wel weer een stukje meer een ding en dat speel ik ook wel. Maar in de serie vond ik Meowth toch altijd wel vet als een beetje de tegenpol van de rest van zijn team. Zijn team losers. Hij was toch wel een beetje een mislukte winner. Zeg maar degene met het meest geluk van allemaal. En toch zie ik hem ook wel een beetje buddies met de helden. Dus daarom Meowth.
Ja, Marijn en allerliefste kijker van me, daar heb je het. Goeie frag, wat zijn onze favoriete Pokémon? Nou, dat zijn onze favoriete Pokémon. Heb je nou zelf ook zo een van, wauw, nee, ik ben het echt zo niet eens met die persoon. Of ik ben het zo wel eens met die persoon. Of heb je gewoon een compleet andere Pokémon die jouw favoriet is? Laat het ons dan vooral weten in de reacties hieronder. En vergeet ook niet, volgende week zijn we natuurlijk weer met een nieuwe goeie frag. En daarvoor hebben we een nieuwe vraag nodig. Dus aan jou is het om onze nieuwe persoonlijke vraag over een game te stellen. Of over gaming in het algemeen. Hit ons op. Wij gaan jouw vraag beantwoorden volgende week. Dus hieronder. Je mag het allemaal laten weten in de reacties. En dan, ja, we kijken uit naar jullie vragen. En hopelijk kijken jullie dan ook uit naar onze antwoorden. Dat is wat we doen bij Goeie Frag hier. Dus that's it. Ik kan het niet mooier maken dan het is. Stel je vraag. Reageer op deze. De ballen. Tot volgende week.